Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door Hotel en Grand Café De Pauw. We gaan het over de carnaval hebben, maar in ieder geval over de historie ook van de carnaval, maar over carnavalsbeelden met name. Ik heb hier aan tafel Hans Simons. Hans, welkom in de uitzending. Dankjewel. Hansje, waarom een boek over beelden van de carnaval? Nou, er zijn heel veel boeken over carnaval, maar er is er nog geen waar de monumenten beschreven worden, die over her en der in de provincie staan. Dus daar ligt ons wel een, Leon Haarmans uit Maasniel is de initiatiefnemer geweest. Ja, dat de is tandarts, hè? Ja, maar tandarts, maar ook kunstminaar. Die had wel vaker beelden gezien, maar zolang hij nog werkte had hij er heel weinig tijd voor. Dus met zijn pensionering kreeg het steeds vastere vormen. En toen is hij bij mij gekomen op een gegeven moment van, zou je daaraan mee willen werken? Nou, ik vond het een fantastisch initiatief, dus dat heb ik heel graag gedaan. Dus in 2018 zijn we begonnen met inventariseren. En voorjaar van 2019 ben ik begonnen met fotograferen van de monumenten die her en der staan. Ja, want hoeveel zijn er? En meer dan 200. Ongelooflijk, hè? Ja, heel veel, ja. Ja, we kennen er hier Roermond een paar. Ja, in Roermond staan er heel veel. En ook veel waarvan veel mensen niet eens weten hebben dat ze er zijn. Ja. Als je bijvoorbeeld de Rattentoren hebt, in een van de nissen van de Rattentoren staat ook een nar. En dat heet het Asselegoonstigbeeld. Ik wist er van tevoren ook niet van, maar als je op onderzoek uitgaat, kom je steeds meer weer beelden tegen. Ja, want je bent 4 jaar mee bezig. Ja. Eigenlijk ook blij dat we nu af kunnen sluiten. Ja, want het is natuurlijk vermoeiend, een hoop reizen, een hoop fotograferen, onderzoeken, en dan, gemeentearchieven. We zijn begonnen met alle gemeentes aan te schrijven en alle carnavalsverenigingen. Want bij de carnavalsvereniging staat er in jullie werkgebied een beeld en bij de gemeentes staan op jullie grondgebied beelden. En daar komen heel veel reacties op binnen. Bij sommige mensen moet je wel een paar keer navragen. En hier en daar blijkt dat gemeenten niet eens geregistreerd hebben welke beelden ze hebben. Dus dat we beelden tegenkomen die niet genoemd zijn. Ja, dus eigenlijk heb je de gemeentes een beetje op het spoor gezet van let eens beter op je beelden. Ja. Maar dat is dan de eerste facet ervan. We hebben de carnavalsvereniging toen ook gevraagd om een ontstaansgeschiedenis van het beeld. Waarom is dat beeld geplaatst? Wie heeft het gemaakt? Wat is de achtergrond ervan? En vertel ons ook iets over jullie vereniging. Ja. Hoe lang bestaat de vereniging? Welke naam? Hoe zijn jullie aan die naam gekomen? Zijn er bij jullie bepaalde gebruiken die bij jullie gehanteerd worden? En daar kwam uit dat we dus eigenlijk dat het niet alleen gaat om de beelden, maar dat er ook andere monumenten zijn die meer op regionale geschiedenis duiden, die op volkscultuur duiden, die een carnavalsvereniging heeft opgepikt om in hun rituelen te gebruiken. En dat was ook schitterend om te ontdekken. Dus buiten dat het een kunstboek is het ook een cultuurhistorisch boek geworden. En dat vind ik een grote toegevoegde waarde. Ja, want er zijn grote verschillen in het carnavalsleven van Limburg. Ja, en ook in het ontstaan ervan. En heel typerend is dat hier in Noord- en Midden-Limburg, bij het ontstaan van de verenigingen in de begin 50er jaren, want toen zijn heel veel verenigingen opgericht, dat een beetje werd afgeruimd door de burgemeester en de pastoor. Die zagen alleen de excessen, dat worden zuipfeesten en dat willen we niet. Ja, precies. Terwijl er in Zuid-Limburg, een van de carnavalsmonumenten, is een beeld van een pastoor. Een pastoor met bonnet en toog en onder zijn arm heeft hij een prinsensteek. Dus dat blijkt dat die daar de carnaval heeft opgericht. Waar was dat, Hans? Moet ik even kijken, misschien heb ik het opgeschreven. In Zwijkhuizen. Oké. Zwijkhuizen, dat staat een beeld van pastoor Tisse. Ja, dat is toch ongelooflijk. Ja, dat vind Hoe voelt dat als je daar wel bij uitkomt?
Nou, dat is net wat ik zeg, dat is juist het extra facet wat een boek wordt toegevoegd, die cultuurhistorische achtergrond van carnaval in de verschillende plaatsen. Wat je in Limburg ook heel vaak tegenkomt, is dat iets gestoeld is op de bokkenrijders. Dan op zagen en legenden die in bepaalde streken verteld worden. Bijvoorbeeld in de Zwartbroek is de spookjägers. Daar blijken rituelen rond het verjagen van het spook in het voorjaar te zijn. Wat dan in de carnavalsvereniging geïntegreerd is. En zo kom je heel aparte dingen tegen. Het is eigenlijk prachtig om mee bezig geweest te zijn. Maar ja, wat mij altijd opvalt, is dat er zo veel verschillende dialecten zijn. Ja. En veel verschillende uitdrukkingen die eigenlijk hetzelfde bedoelen, maar totaal verschillend zijn. Ja, dat ook, ja. Ja, want dat is dan het volgende facet van het boek. We hebben de vereniging gevraagd om de tekst niet alleen in het Nederlands aan te leveren, maar ook in een eigen dialect. Ja. En zo staat het ook in het boek. Dus er staat het dialect van de plaats waar het beeld staat, maar daarnaast de Nederlandse vertaling, zal ik maar zeggen. Ja, zodat het boek voor iedereen toegankelijk blijft. Ja. Maar die veelheid aan dialecten is inderdaad ook heel apart. Waarbij inderdaad ook voorkomt dat een bepaalde uitdrukking die hier gebruikt wordt, in een andere plaats ook wel gebruikt wordt, maar een andere betekenis heeft. En dat is ook een ontdekkingsreis geweest eigenlijk. En dat is dus eigenlijk de derde poot waar het boek op steunt. Het is dus niet alleen een monument, een kunstboek geworden. Het geeft cultuurhistorie en het geeft dialecten. Van Mook tot IJsden, zeg maar. Ja. En dat is met het opmaken van het boek, was het hier en daar wel een beetje lastig. Omdat, als je Mook en Gennep hebt, die schrijven de taal totaal anders dan bijvoorbeeld Kerkrade of Vaals, om maar een dwarsstraat te noemen. Ja, Duitse invloeden. Ja, en als je in Weert zit, heb je Belgische invloeden. Ja, ook, ja. Ja, hij is het voordeel wel dat ik de laatste jaren meer met dialecten ben bezig geweest. En dat ik er hier en daar wel iets van begrijp. Van hoe bepaalde schrijfwijzen tot stand komen en ook waar ik op moet letten bij het opmaken. Ja. Ja. Wat is het allerleukste wat je bent tegengekomen? Voor jezelf? Of was het allemaal leuk? Ja, het was allemaal leuk, dat om te beginnen. Maar er zijn natuurlijk, dan heb je bijvoorbeeld, je hebt hele kunstzinnige beelden, waar dus echt veel kunstzinnige waarde ook achter steekt. Dat is bijvoorbeeld een beeld van de Lauverman. Het beeld van, wat ik ook heel apart vond, is van de Kuhle Cup. Het zijn 3 kikkervisjes in geel, rood en groen gepatineerd. Maar heel mooi beeld is dat ook. En waar ik echt nog een keer extra had moeten kijken om echt de hele inhoud erin te zien, was van de Schweigelsoppers. En van wat ik ook, en heel mooi was ook van de Graanschieber. In Lemiers staat dat. Dat was ook een heel apart beeld. Ja. En ja, zijn er nog meer te noemen natuurlijk. Maar de verhalen erbij, vond ik een heel mooi verhaal van de Taarbreuk. Dat is Taarbreuk, dan denk je, wat moet dat nou voorstellen? En er blijkt een verhaal achter te zitten van in de zomer gaan de mensen in de dorpen waar veel vakwerkhuizen staan, ze gaan lekker tegen de muur zitten in het zonnetje, met elkaar zitten ze daar met elkaar te praten. Maar als ze dan opstaan, dan is door de hitte de teer die onderlangs die huizen gestreken is zacht geworden, hebben ze teervlekken aan hun broek. En dat is dus taarbreuk, betekent dus teervlekken op je broek. En zo hebben ze de carnavalsvereniging genoemd. Dat vond ik ook een heel mooi verhaal. Even naar de historie van de carnaval in Limburg. Je zei net, in Noord-Limburg is het vooral in de jaren 50 ontstaan. Dat is heel verschillend. Er zijn ook in sommige dorpen al verenigingen voor 1900 begonnen. Dus in het begin dat echt veel verenigingen zijn begonnen is inderdaad in 50 jaar. Die wilden meedoen met die anderen.
Maar je hebt ook hele oude verenigingen al. Dus Maastricht heb je bijvoorbeeld de Momus Sociëteit. Die is van begin 1800 ergens. Die bestaat nu niet meer, die is vervangen door de Tempeliers. Dus ze hebben een paar jaren is niks geweest. En toen heeft gemeente Maastricht gezegd van nou, er moet een carnavalsvereniging komen. Die heeft dus op initiatief van de gemeente Maastricht zijn dus de Tempeliers opgericht. Maar zeggen een voortgang van de oude sociëteit Momus, die er al was. Ja, dat brengt me eigenlijk bij de oorlogsperiode. Hoe ging dat toen? Ben je daar Ja, toen heeft vrijwel alles stilgelegen. Ja? Ja. Dus niks. Ja, het werd ook eigenlijk allemaal verboden. Hè. Het moest allemaal gecontroleerd worden, het moest aan bepaalde voorwaarden voldoen. En daar wilde die carnavalsvereniging niet aan meedoen. Dat betreft zijn ze wel, ja, zeg maar, vaderlandslievend geweest. Ja. Terwijl onze oosterburen toch ook van de carnaval houden. Ja. Dus, maar dat merk je wel ook in dat heel veel gebruiken gewoon doorgegaan zijn. Hè. We hebben een beller. Ja, heel veel is op Duitse leest geschoeid. Bijvoorbeeld Herkenbos, die wordt niet voor niets Klein Kulle genoemd. Omdat ze Keulse carnavalsgebruik hebben overgenomen. En dat vind je dus ook terug in sommige gebruiken. En achteraf ben ik blij dat we het zo hebben aangepakt. Dat we ons niet alleen gefocust hebben op de beelden, maar ook op wat er omheen speelt. Ja. En er staat bijvoorbeeld, dat vond ik dan heel leuk, dat is geen carnavalsbeeld overigens. In Gulpen staat een beeld van de Limburger. Dus ooit Gulpen op brouwerij heeft laten maken bij een jubileum van hun en heeft het aan de gemeente Gulpen geschonken. Maar de Limburger is een man met 3 hoofden. En er staat een Bourgondische zit erachter. En dan het beschouwende, maar ook een beetje het arrogante. En dat heb ik dan naar carnaval proberen te vertalen. Moet ik heel even kijken. Ja. Het Bourgondische is natuurlijk logisch, dat zit in carnaval. Het serieuze, het beschouwende, dat zit in het dialect dat je gebruikt, waarmee je het beste je emoties kunt uiten, je moedertaal. En het arrogante heb ik vertaald naar het eigenwijze. Ik vind arrogant vind ik zo'n lelijk woord. Eigenwijze om bepaalde rituelen en gebruiken steeds maar in stand te proberen te laten houden. En dat vond ik wel, van de beelden Gulpen, heeft toch wel wat inspiratie opgeleverd. Ja. Ook inspiratie om maar door te gaan, hè? Want Ja. hoe heb je jezelf aan de gang gehouden? Nou, als je er eenmaal mee bezig bent, dan loopt dat vanzelf. Je bent steeds wel benieuwd wat komt weer naar boven bij het volgende beeld. Wat haal je daar weer uit? En op een gegeven moment lagen we met foto's maken voor op het aanleveren van de teksten. Dus dan heb je ook zoiets van, mooi beeld, maar wat hoort er voor een verhaal bij? Wat voor vereniging zit daarachter? En het is ook gebeurd dat ik soms naar een beeld terug ben gegaan, omdat ik dingen die zij in hun beschrijving hebben, niet had gevangen in de foto. Ja, dus dan denk ik, voor die foto moet ik opnieuw maken, want er zit meer in. Ja. Dus het blijft gewoon spannend tot het laatst. Ja, precies. Ja, even naar Roermond. Ik wil graag inzoomen op Roermond. Roermond kent heel veel verenigingen. Ja, en die hebben ook, dacht ik, vrijwel allemaal een beeld. Oké, die hebben allemaal een beeld. Ja. En er staan nog wat extra beelden. Zoals wat ik net noemde van de Rattentoren. Ja. Je hebt de beelden in het Zwartbroekplein waar geen echte carnavalsvereniging achter zit. De box die op groen gezet wordt op de 11e van de 11e. En daar staat tegenover nog de pin aan de kant van het museum van het Zwartbroekplein. Een beeld met als woensdag houden we de pin erin. Wordt carnaval afgesloten. Er staat een nar ook in het carillon, het gemeentehuis. Dan heb je nog waar de ABN-bank geweest is tegenover de HEMA in die hoek. Er is een groot muurrelief. In het relief zit ook een uiltje van de uil. Dus kom je meer beelden tegen als dat je zo op het eerste gezicht denkt.
We zullen niet te veel verklappen, hè, want Nee. ze moeten het boek verkopen. Ja. Ja, want een heel interessante materie en ja, het boek is nu klaar. Je Bijna hebt er klaar. je streep onder gezet of zie je iedere keer nog een dingetje? Ja, we zijn met de laatste correcties nog bezig, dus je ziet nog wel iets, ja, maar dat mag heel weinig meer zijn, want volgende week vrijdag gaat het naar de drukker. En dan is het klaar. Dan wordt er gewoon een streep getrokken, zo is het. We gaan de benen op tafel en dan wachten tot die klaar is. Ja, dat is altijd, dat is zoals een geboorte, je hebt het werk gehad Ja. en dan afwachten wat eruit komt. Ja, precies. Ja. En wanneer kunnen we dat boek kopen in de winkel of waar kunnen we het krijgen? We hebben de presentatie gepland op rond de 11e van de 11e. Dus na de presentatie is het gewoon te koop. Wij zijn erbij en misschien is het fijn als je dan terugkomt en even het boek hier op tafel legt. Ja, Dat we graag. er nog eens even op Ja, terugkijken. Ja, heel graag. Ja. Wat gaat die kosten? Want het is de Nederlandse vraag. Hè, die Ja. blijkt. Nou, mensen die voor intekenen, dat is tot de datum van de presentatie geldt dat, betalen €22. En daarna gaat het €33 kosten. Ja, Terwijl die dat scheelt 33 €11, hè? Ja, maar terwijl de €33 eigenlijk ook meer in het prijssegment ligt wat het eigenlijk zou moeten kosten. Ja, Maar we precies. hopen door sponsoring dus dat verschil te kunnen bijleggen. Oké, €22. Ja, bij voorintekening. Ze kunnen bij voorintekening op de site. Welke Ja, site moeten vastelovensbeelden in Limburg. Dat is .nl. mooi. Mooie naam. Ja, en daar is ook een Facebookpagina bij. Even naar de omslag. Hè. Er staat natuurlijk een foto voorop. Is dat je mooiste foto? Nee, er staat geen foto op. Want welke foto zou je dan moeten kiezen? Je doet altijd iemand tekort. Dus voorop staan alle verenigingen genoemd. Dus dat is ook een spannende kaft. Heel druk. Nee, dat is heel goed uitgevoerd. Oké. Ja. En het wordt in Zwolle gemaakt. Ja. Heb je ondersteuning gehad bij het grafische werk? Nou, ik ben nu zover dat ik dat wel alleen klaar krijg. Maar ik heb altijd in onderwijs gewerkt. Ja. Op een gegeven moment ben ik behoorlijk ziek geworden. En toen kreeg ik via de hoe heet het nou? Nou ja, goed. Uitkeringsinstantie die gaf aan na verschillende onderzoeken van ja, we kunnen wel kijken of we een baantje voor je vinden, want onderwijs wordt niks meer. Dat Oké, is te lekker. zwaar. Ja, wat moet je dan? Heb ik een beroepskeuzetest gehad, waarbij ze rekening hielden met de gebreken, zal ik maar zeggen. En kwamen ze uit dat ik iets moest zoeken in de creatieve sector. Toen heb ik een gesprek gehad bij een drukkerij in Heerlen, op aandringen van het UWV. Maar daar die directeur die zei van nou, ik zie wel dat je wel wat kan voor ons, maar bij ons zit heel veel druk op het werk. We hebben steeds wat te maken met Spanningen. deadlines. Ja. Dus dat gaat hem ook niet worden. Die gaf me aan, ontwikkel je vaardigheden op dat terrein en bied het gewoon aan als vrijwilliger, voor vrijwilligerswerk. En dat heeft dan opgeleverd dat ik daar in die dingen wat scholing heb gehad. En daarna veel heb gewerkt voor verenigingen. Okay. Dus dat er brochures, boeken zijn verschenen die niet zouden zijn verschenen als ik er niet aan had meegewerkt, omdat ze het niet zouden kunnen betalen. Zingeving, hè? Ja. En ja, zo leer je steeds bij, hè. Ja. En wat ik dan ook een groot voordeel vond, is dat ik altijd heb kunnen terugvallen op de DTP-groep die bij indertijd SAD zat, warme handelsdrukkerij. Als ik ergens vastliep, ook als het niet bij hun gedrukt zou worden, kon ik daar altijd terecht met vragen. Liefde voor het vak. Ja. En dan, ja, als je met zo'n vakman bezig kunt zijn, leer je een heleboel. Ja. Dus zo is het eigenlijk ontwikkeld. Hans, het was heel fijn om je hier aan tafel te hebben, om te praten over een stuk van je leven, hè, 4 jaar van je leven. Hè? En ik hoop, ik kan eigenlijk niet wachten tot ik
net als jij denk ik, Ja, tot het verschijnt. Ja. En nou, we hebben afgesproken dat je hier aan tafel het boek even komt laten zien. heel graag. En dat de 11e van de 11e, een boek met heel veel plantatie, zeg ik dat goed? Ja, dat gaan we proberen, ja. Ja, dat Ja, het we hebben daar wel gepresenteerd wordt. ideeën over, maar dan moeten sommige mensen nog meewerken. Ja, ik ken er Ja. wel een paar die dat best wel doen. Ja, Komt in orde. goed zo. Bedankt voor je komst Graag en gedaan. ik zie je graag terug. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926.